Nijweken komen vluchtelingen tijdelijk te wijnen in de jettere christelijke MAVO in Wolvengeer. Het gaat om nog een gezin uit Eritrea en Syrië. Ze zullen een jellyblauw, daarna gaan ze naar de oude Ipenbieren MAVO, ik in Wolvengeer. Dat pand zal de komende tijd verbouwd worden. De politie is in de omgeving van Ichtenbrege op zoek naar 2 oervallers. Die hebben om Jelwal van Hinnen de bewoner van een huis aan het Krompaad oervallen. Daarbij dreigen ze met een wapen. Het gaat om een man en een vrouw die het na de oerval uitnaaid binnen. De politie is een zoektocht naar haar begonnen en net is de wijk Borgen net inzetten. In een heel soort plakken in Friesland wie het al beschikbaar, glastrieën, maar daar jaren nou ik de plakken Hidaat, Hinaat, Itens, Rien en Lietse Wieren bij. Maar helpen een subsidie van de provincie van 2 ton en het garantstien voor het restant van €269.000 door de gemeente Littensradiel, wat in 2 jaar tijd glastrieën beschikbaar. Joen en vannacht bewolkt, maar het blijft droog. Het wordt 5 graden en er zit een stevige zuidwestenwind. Morgen wisselend bewolkt, maar zo nog dan wat ruim wetter. Het wordt dan 8 graden en de zuidwestenwind is vrij krachtig onthut.